hem zich wel bekend voor deze man. John van Cafézaal Der Bok in Groetgenhei. Want vorig jaar denk ze met de Einzelganger-optocht, daar zenden we natuurlijk uit. En dit jaar weer, hè? Ja, ik heb me zaterdag meteen ingeschreven om 11:11, zo je dat hoort. Hè. Dus ik heb in ieder geval bericht gekregen dat ik wel met mag doen en dat is geweldig. Ja. Want carnaval vieren zit er niet echt in voor dich, hè? Ja, we moeten natuurlijk werken en vooral op hele hei, Groetgenhei, wie dat met de vastelavond heeft, hebben we een schoene optocht op de maandag. Waar ik normaal immer een metleep, maar ja, dat gaat nu niet meer, want nu moeten we... De zaken gewoon te goed. Heb ze al een idee voor de Einzelganger-optocht? Ja, zeker heb ik al een idee. Ja. Want als je dat nu nog niet had, dan best wel een hele goeie. Hè. Vertel. Ja, een kleine tip van de sluier. Er is meer tussen hemel en aard. Kijk, dat moeten de gelienden ook hebben gedacht toen ze na 116 deelnames eindelijk het LVK wonnen. En ze zijn hier vandaag, de gelienden. Wat vastelovend gasten! Vastelovend gasten! Iets harder! Vastelovend gasten! Vastelovend gasten! Vastelovend gasten is mijn koos! Hatsje! Kom maar. Ja! En van Oebenstreek zien we dan zijn Oerstrum bij de Karklingels. Hallo Karklingels! Hallo! Ik vind wel dat de winnaars van het LVK, ze hebben er al even 28 jaar op moeten wachten. We hadden niet in beeld moeten staan. Dus je hoeft niet echt wat te doen. Als gewoon maar in beeld staat. Ja, goed. Het is ook week. Waar is de kloondroen? Hoe kloondroen zien vandaag? Ja. Kom even hier achter de gelienden staan. Niet voor de gelienden, want die hebben het LVK gewonnen. Ja, die padjes van mij, dat weten we. Gaan Hoog de Vries? Nee. De kinderen over alles herkijken. Dus u alle prinsen van boven, alle prinsesjes en straks ook de winnaars van het Limburgs Vasteloos Liedjesconcours. Ja, dat is gaaf. Ik moet wel even klimmen. Kom maar even klimmen. We hebben voor dich namelijk een camera en een echte drone kunnen we niet meer betalen bij de publieke omroep. Dus is een helm, dich moet flink rondkijken, mooie beeldjes maken. Dit is de neus, daar kom ik niet bij, maar dich wel. Kun je hem niet even opdoen? Ja. Kom maar, ja. Want nu ben ze niet gewoon maar een drone, nu ben ze een kloondrone. Ja, goed zo. Even kijken of ze Jolien juist erachter. Ja, Jolien tussen de prinsen. Ja, de prinsen en prinsessen stonden al klaar hier de startband maar in. En we beginnen met de garenkiekeren uit Gulpen. Ja, de prinsen, dat is eigenlijk vrij normaal. Maar een vrouwelijke hofnar, dat is echt uniek, hè? Ja, dat is de eerste keer dit jaar. En fijn dat we dat mogen metmaken zo samen. Heb je dat afgedwongen? Ja, afgedwongen. Het is een wensgegeven prinsenwerven voor mij. En volgens mij gewoon wel bekend wie de president. En ja, we hebben een gesprek gehad. En zeg zonder mijn vrouw doe ik het niet. En gewoon waarom? Ja, omdat we zijn samen carnavalist. Ik denk, ja, dat moest de prins ook samen zien met die vrouw. Misschien is er wel een nieuwe traditie gesteld in Gulpen. Wie bevelt het zo samen? Het bevalt prima. En ik denk dat er zeker een nieuwe traditie is gestart. En ja, Luus bent er volgens mij ook heel blij met. Het is voor ons het nieuws. En ik denk dat er heel veel koppels dit dus willen nadoen. Geweldig. We zijn ook heel blij dat je hier bent. We gaan snel door met de volgende prins. Ga maar doorlopen. Ja, winken en doorlopen. De prins van Oostrum is hier. En met u is het bijzonder aan de hand, want hier heb je het met Freek Vonk, de bioloog. Vertel op. Ja, dat klopt. Vorst bij jou zat bij het uitkomen van de prins. Als ik ben uitgekomen, is hij als Freek Vonk door het leven gegaan. En heeft hij mij uitgeroepen in het oerwoud in Oostrum. En dan heeft hij mij uit een jeep safari laten komen. En dat was schitterend gedaan door onze vorst. Je krijgt vandaag misschien een soort déjà vu gevoel. Want Freek Vonk, dames en heren, is in de studio. Nog heel even wachten. Kom wel snel door met de volgende prins en prinses uit Meers. Ja, bij u wordt het eigenlijk, je loopt het voor de hand, want je zit ongeveer al de wieveelste prins in de familie? De zesde. Ja, toen het moest gebeuren. Hè. Uiteindelijk moest er een keer ervan komen, ja. En nu is het zo, wie is dat dan? Ja, super, geweldig. Echt wel. Ja. En de vrouw, wat vindt hij ervan? Geweldig, je zou het niet willen missen. Nee. Goed, we hebben nog een prinsie, de van Borgharen van de Beerbieters. Het wordt heel lastig om them te charteren, want je verhoest om de zoveel tijd. Hè? Heel vaak verhoest je. Ja, heel erg veel dit jaar. Ik wil zeker meer dan 20 jaar wil ik al prins van carnaval of Vereniging de Beerbieters. En ze kosten me maar steeds niet verder, dus ik heb al 5 koers aan Borgharen gehad. En nu woon ik recht tegenover de café. En eindelijk hebben ze me gevonden. Heb je op dit moment
op dit moment het hoest de koop stond, of zit je op zee? Nee, ik moet nu gehoord en dan blijf ik ook zitten als het goed is. Recht ik nu van de koffie, dat is fijn. Geweldig, hij blijft plekken. Vlug gewoon snel naar Anne. Anne die is voor ons natuurlijk onderweg om de vastelovend in te luiden op zijn Rotterdams. En die is vandaag in Zwalmen. Anne, heb je al een huis gevonden waar je binnen kan vallen vanavond? We gaan het hier eens proberen. Of dat we de vastelavond mogen komen inluiden. De Joekskapel Zuvezat staat weer verstopt, hè, om het hoekje. Ze hebben mij inmiddels ook te grazen genomen, zal ik maar zeggen. Ja, straks die Joekskapel, nog één Joekskapel, die hebben we speciaal ingehuurd. Omdat we, je ziet ze achter mij in beeld stonden. De winnaars van het LVK voortdurend in beeld willen hebben vanavond. Dames en heren, de winnaars van het LVK! Maar het rijdt niet alleen om uur, want we hebben hem hier. Hij is al aangekondigd, de Limburgse Freek Vonk van L1, bioloog en hoesprofessor Roy Erkens. Ja, Roy, we hebben een beroep op dich moeten doen, want er is steeds meer dat zussen gewoon in de strotten, dat mensen zich verkleien als bierster. Ja, klopt. En wat gaat er dan door de geer als ik als bioloog die bierster ook in het wild ziet, als ik die mensen op straat zie? Ja, van de ene kant is het natuurlijk fantastisch, super chic om te zien dat jullie zich zo verkleden. Van de andere kant, het gedrag is dik, schat, dat ze ding. Ja. Toch niet zoals ze huurt. Het past er niet in, Nee, hè? het past er niet, gans. Nee. We zien trouwens super blij dat ze hebben. Ze dat niet veel gescheeld, want dit was die laatste zwempartieken in de Middellandse Zee. Dit zit in die koei, dit is een haai. De haai kunt die koei in. We hebben geen beelden van in de koei. Nee, dat wordt stressvol. Het was heavy, hè? Dat wordt niet goed. Dat wordt niet maar goed. het is wel ganz goed gekomen. Ja, met de arm zitten we nog aan, dus dat is Arm ganz en goed Sprina, gekomen, goed zo. We hebben een podium met biersten voor dich verzameld. Ik Nou, een beetje hartstikke inschatten, tips Ja, van is mensen goed, toe is die zich goed. ook zien verkleien. Ja, ze gaan Ik begreep, vloeren. Jolien, wat hebben we kloost dan? Ja, ik zal even checken. Wat zit hier? Ik hoop een scherpe tiger. Een scherpe tiger. Nou, wie dit? Zo'n scherpe tiger in het wild. Kijk even met door op dat scherm. Daar kan ze inspiratie op doen. Kijk eens. Ja. Ja, duidelijk. Ja, Ik spring even van het podium af en dan is het hier voor dicht. Kan ze die tiger-impressie beginnen. 3, 2, 1, go! Oké, Roy, Ja, kijk, daar dat heb je is- gezien, daar heb je de dat- tijger ja. gezien. Er was een kleine discrepantie Ja. met de tijger die we op het Ja, beeld maar zoeken. niet gans hetzelfde. Kijk, tijgers zijn nogal solitair. Die leven over het algemeen nogal op zichzelf. En ja, dat betekent eigenlijk meer een Einzelganger. Dus dat past eigenlijk heel goed bij de vastelovend. Dus een tijger moet toch een beetje als Einzelganger Er moest door niet het met een leven ganse groep tegen als tijger verkleien, anders lees je de plank En ze mis. zien nog heel erg territoriaal. Dus eigenlijk zien dat juist lui die de koffie een beetje voor zichzelf willen hebben. Dus Dat soort types. En En qua geluid waren het wel aardig in de buurt? dat klonk wat. Mag het heller. Oké, we schakelen even terug naar de dierentuin Jolien. We hebben ze nou binnen staan. Ja, er zit weer een ander dier neven mij. De Krokodil. Ja, en wie dit? Een krokodil. Dat voor even de inspiratie opdoen. Kijk weer naar dat scherm. Oh, die moest vooral heel stil kunnen liggen in het water. Ja. Gang die gang. Ik zal weer aftellen. 3, 2, 1. Ja, die maakt ze een beetje opscheten. Lot je het zien, krokodil. Kijk, dat is al heel goed, hè. Ja. Roy? Ik dacht heel even dat toch een plank loog. Ja, maar dat gaat wel goed, want die krokodillen die liggen heel veel stil en die loeren vooral. Dus die loeren, of ja, ze zien heel zaad en dan liggen ze ook heel lang stil. Dus dat kan ook een beetje, maar ze hebben ook een dikke huid. Dus als ze dan ligt in de café te liggen en een trooit op zich, dat maakt allemaal niet uit. Dus dat gaat ze goed aan. En de groeten van de moer, want daar pas ik bijna een auto in, hè? Die wauwelen ontzettend vuil, dus daar wordt heel veel gewauweld. Dus dat gaat wel goed. Zien ze bedreig of mogen we ze Nee, wegjagen? de meeste gaat wel goed. Dat is niet zo erg. Hebben we nog een biertje, Jolien? Ja, we hebben zeker nog een biertje. Ja. Wat bist du? Ik ben Schwalma Shop. Ja, laten we even kijken wie dat in het beeld van toe gaat. Doe het er goed. Ja, dit moet heel makkelijk zien. We benaderen de werkelijkheid steeds meer. Dit was bijna creepy, hè? Dit leek al heel goed. En schapen die zien heel erg, die leven heel erg in de groep. We hebben ook een zekere hiërarchie, een soort van Raad van 11 eigenlijk. Dat is een beetje wat het is. Ze kunnen ook heel goed om zich heen loeren, want ze kunnen bekendschans 360 graden loeren. En dat is met vastlopen natuurlijk heel erg handig. Het is een hele kind zien wat vuurdig staat, maar ook een beetje. Maar dan wist toch wat geen moment, als ze dan achterlijk niet al zat is van de beer, dan wist ze wel zat dat ze alles suzen te geven. Ja, maar die dan chupjes had ik die hoe het LVK-winnaars ook. staat. Ja, die zien nog weg. Ja. Maar dan had ze kunnen zien hoe ze wel hadden gestaan. Ja, dus dat was wel precies. heel erg goed gegaan, ja. Volgens mij hebben we nog een bier. Nog eentje, Jolien? Ja, nog een zieker. Wat bist du? Ja, ik ben de onhandigste van ze allemaal, de pinguïn. Ja, en wie dit hier in het echt? Kijk even met.
Ja, ik zou zeggen, heel veel succes. Ja. Ja, dat is natuurlijk super goed. Want pinguïns die raken elkaar heel veel aan. Dus dat huurt erbij. In het sociale contact is heel belangrijk om contact te maken. Dus dat zou ik heel goed uitgebeeld. En daarneven zien het echte schoenkeleers. Want ze bewegen altijd een beetje zo. Dus hebben we een welske? En een schoenkeler. Eigen vastlopen. Dank je, Spaskapel. Dat schoenkeligheid goed. Als welk bier zoals ze zichzelf willen verkleden, Roy? Ja, ik ben hier in een plantenman, dat zie ze wel. Als ik gewoon als een muurbloempje ding of zo. Hey, heb ze nu nog een bier? Ik heb er nog 2 gevangen. Ja, wat zit hier eigenlijk? Ja, wat zijn het weer van beesten? Feestbeest. Mieren volgens mij. Mieren. Laten we even metkijken wie de gelieden zich in het wild voorbewegen. Wow! Ja. Is dat paringsgedrag of is dat gewoon standaard? Daar liep het wel op, ja. Wat is dit? Wat is dit? Als het water tegen de luppen steekt, dan ga je ze zo aan bewegen, denk ik. Ja. Zou ze dus willen demonstreren dat wat hier met z'n allen kunnen doen? Dat gaat makkelijk. Mag ik gewoon even tussen instoon, mannen? Ja, toen was eigenlijk de meest zwoele, moet ik zeggen. Dus toen mag ze het uitleggen. Wat moet je nog doen? Ja. Oeh, dat is gevaarlijk, hè? Een beetje zo. Hier is de code rood, geel, groen voor iedereen. Ik weet niet of onze bioloog er nog gaat over te zeggen. Ja, ik vind dit ziet er wel goed uit. Die ken ik er wel een artikel over geschreven, denk ik. Dames en heren, de winnaars van het LVK! Dank u wel, fijne vastelovend. Tijd voor mijn favoriete programma onderdeel. De bumper. Ja, ze zijn hier de winnaars van het ALVK. Dat is de zoektocht naar het allerslechtste vastelovensliedje. Hebben ze al 2 jaar op rij gewonnen en dat is best een prestatie. One Bezij, doe bent One? Ik ben zanger. Oké, en doe bent dan Bezij? Ik ben One. Ja. Wie krijgt het voor elkaar om zo'n slechte liedjes te schrijven? Dat geeft vanzelf. Ja. Heb je geen speciaal moeite voor moeten doen? Ja, een flesjes en dan komt dat. Wat is het liedje waar je met gewonnen hebt? Een vastelovensbanaan. Dat moest je misschien even uitleggen. Ja, een banaan wat niet over de vastelovens gaat. Een banaan die niet over de vastelovens gaat. Kijk, we bereiden ons immer ontzettend goed voor de ganse dagen, eigenlijk voordat dit programma begint. En het resultaat van die voorbereiding, Frans, dat heb je volgens mij in die hang. Jolien, ik ben Horst niet verstaan, want ik heb een banaan in mijn oren. Maar een vastelovensbanaan kan ze bijna niet over zingen als ze een banaan vast is. Dus Xavier is vanmiddag 123 bananen gaan halen. Allemaal een banaan in de buurt en het liedje gebruikt als fluit, meen ik, hè, Jolien? Dus iedereen mag fluiten op de banaan. Jolien, waar ze biedig stond. Ik weet niet precies wat ze is, maar het had inderdaad met bananen te maken. En het is echt een super slecht liedje. One Bezij, oetzusteren.
Daarom blazen weer nu op de fluit. Zing maar door, hè, zing maar door. Kom mee, ondertussen spelen we de Prinsenquiz. Zing door, zing door. We spelen de Prinsenquiz. Kom, Prins. Prins, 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 Prins. Kom, op de bühne, daarmee. Doorzingen, doorzingen. Ja, Prins, ja, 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 ja. Gees in het team en Gees in het team. Totale chaos. Oké, oh ja, wacht. We gaan even naar het LVK. De geleerden hebben er gewonnen. De Christen nog aflopen in de chaos. Bewegen, kom op, bewegen. Iedereen wil de geleerden feliciteren. Iedereen vlucht ze om de nek. Iedereen wil ze een hand geven. Daar hebben we ook beelden van. Beroemde Limburgers komen dan naar je toe. Oh nee, wacht. Oh ja, nee. De beroemde Limburgers komen dan naar je toe. En die willen er dan omhelzen. Die willen er dan een handje geven. Daar hebben we beelden van. Kijk heen. Sussen, door. Leuk. Allemaal. Maar er is één artiest die de geleerden niet kunnen leren. Welke artiest is dat? Björn en Mieke. Hans Kronenberg. Geen idee. Geen idee. Close, denk ik. Kijk, let gewoon op de hand die Andy Kronenberg heeft wilt geven. Hij wordt genegeerd. Eerst nog weer nog een cadeautje voor hem. Kijk. En die heeft een mooi cadeautje gekocht. Kijk, ik wil hem geven, maar... Oh, ongelooflijk, ja. Het is die concurrent hier. 1 punt, want je zult het doen mee. Oké, hij heet de kapel. MDA. Die hebben confetti challenge gedaan. Dat is met de bucket challenge moesten. Maar het zien een beetje, nou ja, zachte jongskes. Hebben ze een klein bekje confetti over zich heen gegooid? Of een hele grote bakken confetti? Een hele grote. Hele grote. Kleintje. Kleine. We gaan kijken. Dit is de kapel. Hey, wat is dat? Oké, Zund, gaat het fout. Punten voor jij! Ja, Prins Leon is stukken door, toch? Of niet? Ja, stukken door, een beetje klusjesman. Leon helpt ook af en toe dan Paulu als die boete bezig zijn. Dat we vorige week een klusje dit in Borgharen. Kijk, dan moet er wat helpen. Hij heeft een schroefje aan moeten draaien. Heeft hij dat schroefje goed aangedraaid of niet zo goed? Hartstikke vast. Hartstikke vast, goed zo. Nee. Dat schroefje zit ergens aan vast. Kijk wat er gebeurt. Kijk, en moet je even dat schroefje... Oh, in Borgharen, echt gebeurd. Oké, nou, ik heb wel stukken. Dat hebben we. De Beerbieters, ja, de Beerbieters. Die hadden in 2015 een prins. Die kwam uit, had het ganse jaar naar uitgekeken, zo helemaal vol energie. Stond op de bühne, kwam van de bühne af en kwam toen een journalist tegen en die stelde hem de volgende vraag. Goed kijken. We zitten hier zo uitgeroepen en haar voor geleden. Wat zijn nou eerste gedachten, eerste gevoelens? Dus de prins is net uit, jaar op gewacht. Ze vragen hem, wat is het eerste gevoel wat je hebt? Ik wil niet meer, ik stop maar. Stop maar. Dat er dozen. We gaan luisteren. Doors. Oh! Oké, het zijn gelegen, het zijn 11-11. Laatste vraag is beslissend. Geleerden hebben 38 jaar geprobeerd het LVK te winnen. Nooit gelukt, dit jaar wel. Deze fietser heeft 38 geprobeerd. Een keer geprobeerd om op dat murken te komen. Dat gaat gans goed. Of toch niet gans? Hartstikke goed, ja. Hartstikke goed. Het fout. Het fout. Kijk. Oh! Nee, het ging hartstikke goed. Alleen met de man zo ging. Jij hebt gewonnen. Ook assistent mag het uitreiken. Applaus voor Borgharen.
je kost gewoon de Prinsenquizmelodie, hè? Fascinerend. We begonnen de bumper. Ja, de oud-prins van de Beerbieters had geen douche meer, maar honger. Smak het? Ja, lekker. Lekker zo'n banaan. Eet lekker rustig weer. Dan schakelen 4 uur naar Anne. Anne die is vandaag in Zwalmen om door de vastelavond in te luiden op zijn Rotterdams. We worden net in de buurt van een hoes. Met de Joekskapel natuurlijk. De vraag is, Anne, ben je al binnen? Uh-oh. Hallo? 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 Ja, waar is de hond? Die komt al zo. Oké, ja, wij wilden vragen of dat, we de vastelavond mogen komen inluiden. Kom we binnen. Eigenlijk voor mijn dochter bedoeld, maar die is voetballen. Oh! Wil je nog misschien een leuke boodschap voor je dochter opnemen, omdat ze het heeft gemist? Diede, ik werd knettergek met die in carnaval, maar bij deze, ze waren binnen. Heet ze Diede? Ja, Diede. Nou, dan zullen we nog even met z'n allen voor Diede. Vasteloven samen! En nog een hele gezellige ochtend gewenst in Zwalmen. We schakelen snel over naar de andere studio. Daar staat Frans Pollux. Frans, wie is het toch bij het hoofdpodium? De sfeer is fantastisch, want ik heb ook de geliende achter me staan in beeld. Die huur in beeld. Als ik de geliende zeg, ik moet geen touche doen, hè. De geliende! We hebben namelijk nog 59 keer proberen eindelijk het LVK gewonnen. We gingen van een Joekskapel uit de rij van ons Spaskapel. Spaskapel, MDA. Wat staat het voor? Met de moeder A. En wat betekent met de moeder A? Ja, dat is eigen invulling. Eigen invulling! Ik zeg, als we een Joekskapel te gast hebben, dan moet er ook een beetje spas komen. Dan moet je ook gaas geven. Wat kost je de uren? Ja, Kultje Jong. Kultje Jong, 3 minuten, kom maar! Yeah! Ja, te gek. Blijf staan een beetje aan de kant, want ik kondig ze nog één keer aan, dames en heren. De winnaars van het LVK, de geleerden! Even terug op het moment waar het om ging. Afgelopen vrijdag, op L1, live. 15 punten. Code rood, geel en groen. 15 punten
Rood, geel en groen uit Hulsberg. En hoe dan, en hoe dan? Oh, geweldig, geweldig. Door de lading, geweldig. En hoe dan? Ja, dan gaan we naar de trapjes, wat die jongens zakken. Geweldige trapjes. Ja, mannen, er is eigenlijk maar één woord van toepassing hier. En dat woord is eindelijk. Ja, dat wordt inderdaad eindelijk, ja. Ja, inderdaad. Je voelt dit moment. Ja, super. Hè. Dat verwacht het niet. Het is juist dat het ontzettend spannend is en dat wisten we van tevoren. En dan denk je, ja, zou het dan nu toch eens een keer wel gaan lukken? En ja, dan juist op met die punten denk je, ja, als we nu punten krijgen, dan zijn we er. Wat is het geheim? Waarom is het deze keer wel gelukt? Ja, het begint met een goed liedje. Hè. Daar zouden misschien sommigen nu nog aan twijfelen, maar het begint gewoon met een leuk en goed liedje. Ja, mag ik dich even aanvullen? Vier denken dat het alles te maken had met een hele degelijke en goede vuurbereiding. Kijk maar even met naar beelden van vrijdagmiddag. Oh ja. Maar was dit de generale repetitie? Ja. Maar zoek je wat je deed hoor. Je had de microfoon Ja. vast, ik bedoel, tot in de puntjes georchestreerd. Playbacken dan ook zo doen. Ja, dat is, daar zit het, kijk. Daar zitten hem in. We willen echt wel op weg helpen voor volgend jaar, want het, ja, we hoeven ze niet te doen alsof, hè? Oh zo, dat is wel een banaantje die we hebben. Dat is... Precies. Kijk, je zingen. Ja. Kunt je zingen? Hier zijn ze dan eindelijk. Met het winnende nummer, de LVK-winnaar van dit jaar, de geliende uit Hulsberg. echte vaste lavenschek wat tegen. Al geeft codes in de kleuren van de regenboog. De vaste lavenschek hij door, dat is geen voor. L1 vaste avondgasten. Wij zijn er morgen weer.
zijn we er weer met meer Joeks en Jen. En meer gekkies. En meer plezier, denk ik. Tot morgen. Tot morgen. Doei. Lange kwartslag. Mensen, vorige week in mijn oor af. Brengt de taxi mij en mijn meidje naar huis. We hadden een feestje gehad en we zitten nog even op de bank. En op een gegeven moment zit mijn meidje tegen mij. Wat zo? Wie moeten we nu weer? Ik zeg, schatje, wat bedoelt ze? Ja, zei het. Mijn vader betaalt de huur. Mijn moeder betaalt de boodschappen. En mijn zusje betaalt het gas, het water en het leeg. Ik zeg, moest ze kijken. Die broer, dat gaat niks. Lange